In die periode gingen er nog alles schepen die uit de koers liepen, die op de zandbank kwamen. Die hadden nog niet de navigatieapparatuur wat ze nu hebben. Scheepsrampen die kwamen veel voor en ja, dan was het ook echt dat het water ze tot de lippen stond. En als dan de reddingboot kwam, nou, dan waren ze echt van de wissedood gered. Sacreus als in het verliezen, zocht de brandaris er net naar uit. Er moeten ik €200.000 investeerd worden om de boot helemaal op te knappen. Stichting Behoud op de Schelling had hem hut maken voor de restauratie, die het dak om simmer kleerwijze mat. Voordat dit weer een originele reddingboot is, moet er heel veel gesloopt worden. Want eigenlijk alles wat je ziet, dat stuurhuis, de achterkajuit, die verlengde verschansing, dat hoort er allemaal niet op. Dat is erop gezet toen het een plezierjacht werd en dat gaan wij zo snel mogelijk eraf slopen. Op de weg naar een nieuwe reddingboot. De stichting had een god van €10.000 in de begrutting, maar verwacht dat geen probleem opsmiet. In het slimste geval zullen ze zelfs helpen bij de restauratie. De brandaris komt uiteindelijk op Schielige op de wal te staan voor het publiek. Het doel is om er in de toekomst weer mee te varen.